Het staat zeker lekker vol. Niet alleen met springkussens, maar ook heel veel mensen. Al deze mensen kwamen af op de vele onderdelen van Terneuzen Speelstad. Zowel de winkelstraat als de markt zijn hiervoor omgetoverd tot een waar speelparadijs. Ja, kijk eigenlijk niet naar uren natuurlijk. Maar we hebben een flinke voorbereiding gehad. Het is natuurlijk begint met het zoeken van mensen die een bijdrage willen leveren. De sponsors. Gelukkig zijn dat er een heleboel. En dan kijken wat we allemaal kunnen krijgen en tekeningen maken. Hè? Ja, en, dat valt denk ik niet tegen. Ik zie hele grote dingen hier al staan. Nee, het valt zeker niet tegen. En je merkt dat we elk jaar iets extra's kunnen doen. Het wordt elk jaar een beetje uitgebreid. We krijgen ook elk jaar meer mensen, dus moeten we ook uitbreiden. Het is editie 9. We zijn ooit begonnen hier alleen op de markt met alleen springkussens en 300 kinderen. En ik denk dat we vandaag de 3000 aan gaan tikken. Kinderen, als ze het leuk hebben in de stad waar ze geboren zijn, dan komen ze later ook terug. Nou, dat is een beetje de intentie geweest. En hebben we een speeldag gemaakt voor kinderen van de basisschool. Altijd de dag na Hemelvaart, want het is een brugdag. Veel kinderdagverblijven dicht. Nou, niet iedereen heeft geld voor de Efteling of iets anders. Dus nou, zo is het eigenlijk een beetje ontstaan. Ja, alles is hier gratis. Alles wat we doen is gratis. Daar zorgen we ook voor. En het moet voor iedereen bereikbaar en toegankelijk zijn.